Moet je de voerbak van je hond verhogen, ja of nee? Ik ga je in deze video daar een antwoord op geven. Ik ben trouwens Jente Kwik, ik ben dierenarts gedrag en pijn, dus wilt je daar meer over weten, volg zeker mee. Soms kan het voor een hond veel comfortabeler zijn om de voerbak te verhogen, maar een veel voorkomende fout is dat we die eigenlijk te hoog gaan zetten. Nu, dat is voor elke hond individueel, afhankelijk op welke hoogte dat die juist staat, maar ik ga je daar vandaag wat guidelines proberen rondgeven. Ik ga daarvoor gebruik maken van foto's van mijn eigen hond. Het zijn echt slechte kwaliteit foto's, maar je gaat echt weten wat ik bedoel. Bear with me. Dus ik ga Cooper als voorbeeld gebruiken. Cooper heeft artrose rechtsachter. Dus je ziet hier al op dat fotootje waar het probleem zit. Dus op deze foto is hij aan het eten in een voerbak die niet op hoogte staat. En wat kun je hier dus op zien? Dat zijn topline, dus zijn rug, staat eigenlijk vrij gekromd. Maar dus vooral hier aan die rechter achterpoot zie je dat hij die opheeft. Dus dat hij die een beetje is aan het ontlasten. Nu, ik weet dat het aan de foto is als een momentopname, maar we gaan bij de volgende foto's zien wat er veel beter kan. Het eerste en het belangrijkste is dat we die gladde vloer hebben weggenomen. Dus op een tapijtje eten kan veel comfortabeler zijn omdat die dan niet wegglijden. En een makkelijke manier om te testen op welke hoogte dat goed is voor een hond is met bijvoorbeeld boeken. Dus hier heb ik 2 boeken onder die voerbak gezet en je ziet dat dat al veel beter is. Dus je ziet hier dat die bovenlijn al veel rechter is en dat hij minder moeite moet doen of minder zijn kopje moet strekken om eraan te geraken. Maar je ziet wel nog dat die achterpoten niet helemaal recht staan. Dus dat die toch nog een beetje oncomfortabel is. Ik heb die foto's trouwens gespiegeld om het duidelijker te maken, dus links is rechts op deze 2 laatste foto's. Maar dus op deze foto heb ik nog een boek erbij gedaan en je ziet topline perfect en ook de achterpoten zijn veel comfortabeler. Je ziet eigenlijk ook dat hij niet te veel door zijn voorpootjes moet buigen, wat soms ook moeilijk kan zijn, zeker voor honden met bijvoorbeeld elleboogproblemen. Dus dit is voor Cooper de perfecte hoogte. Is dat ook voor uw hond? Dat weet ik niet. Dat zult je moeten testen en je kunt dat dus heel gemakkelijk doen op deze manier. Wat niet de bedoeling is, is dat je dat te hoog gaat zetten, dat je hond eigenlijk zijn hoofdje wat moet overstrekken om aan die voerbak te geraken. Want dat zou ervoor kunnen zorgen dat hij meer lucht of zo binnenneemt en maagproblemen zou krijgen bijvoorbeeld. En dat is uiteraard ook niet de bedoeling. Heb je hier iets aan gehad? Deel het met iedereen die dat je kent en volg zeker mee voor meer. Bye!